blijft heel veel troep. En dat noemen we de plastic soep. Dus mensen gooien afval weg. En doe dat op de juiste plek. H2O, waterrek. Dit is de school, waterrek. Gemeente Helmond, waterrek. En als je niet gelooft heb je water in je hoofd. H2O, waterrek. Dit is de school, waterrek. Gemeente Helmond, waterrek. En als je niet gelooft heb je water in je hoofd. Kant met bomen kappen, dat is slecht. Die halen CO2 uit de lucht weg. Minder tegels is een goed plan, zodat het water de grond in kan.